Moeilijke Maar, lezer, jezus. Nou, waarom is een game mode uit? maar ja, het is Herobrine's Mansion. Het is van die gozer wie ik ook Quakecraft in de server speel. Hypixel heet die. Server is trouwens mc.hypixel.net. Hallo. En ja, Hypixel is een ongelooflijk goede creator. En hij weet heel goed om te gaan met de command blocks die zijn Maar oké, toegevoegd. laten we beginnen. Ja, Ja, oké, okay, inderdaad. nou in ieder Dat is geval, alles. hier hebben we het eerste, hier, Waarom important server vloog jij settings. nou net of wat? Ja, ik vloog, ja. Zit jij. Ja, anders kun je geen showcase doen, mens. Nou, maar in ieder geval, forever alone, play this map on my adventure lobby, Ah, mchypixel.net, dat kijk, is dus daar dat. staat. Nou, dan heb je hier alle difficulties waar je alles op kunt zetten. Gaan we even naar normal zo. Nou, dan zegt hij, you're not playing on Yes, normal. there we Wel, go. hier heb je iets. Can you see me? What the Bla fuck is bla bla. Het dit? is allemaal wel. Nou, dan ga je hier zo langs. En wat is allemaal doodleuk en aardig. En dan nu hier op die knop drukken. Ja, op die knop Oh. drukken. Nou, dan komt hier zo'n kill. Die moet je doodmaken. Oh, Geweldig. oké, dood jij. Yep. Ik pak wel even wat, wat zwaarder materiaal zo. Chop, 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 chop. Zo, dank u. Wel, dan krijg je music diskje, music En waar diskje ben jij hierin, nu? zo, huppakee, dan gaat de deur open. En dan heb je hier Ik. allemaal rotzooi, questlogs heb je hier, nou, daar staat allemaal rotzooi in, blablabla, oké. Okay. En wel, dan is het end of tutorial. Did you really press it again, Jezus. Maar goed, in ieder geval, vanaf nu gaan we even niks meer spoileren verder van de map, we gaan nu gewoon alles even laten zien. Nou, in principe spawn je daar, dus je moet zo het pad zo in principe lopen en dan moet je alle mobs verslaan. En dan kom je bij het huisje en nu gaat Jeroen uitleggen wat je bij het huisje doet. Praten met villagers. Ja, je moet alle zombies voor de deur allemaal weg, ja, slaan, zeg maar. En hé, wat opgekregen was ook leuk. Oh, Jordi, waarom wacht. maak je alles nou kapot aan? Waarom doe je dit? Dat doe ik niet. Ja, ze hebben allemaal rare bladeren op hun hoofd, dus ja. Een episch shot. Ja, moest dat? Hup, dood jij. Dood. Oh, ik maak alles kapot. Nou, we gaan gewoon naar binnen zo. En wel, hier hebben we dus villagers. En wel, daar kun je mee ruilen voor items. Nou ja, die chest met zooi en alles. Dus ja, maar Met goed, dan zooi ga en je hier dus alles, verder. goed. En ja, de server die praat ook tegen je. In principe moet je die villagers ervoor zetten. En wel, dan hebben we En ja hier. hoor, daar hebben we de enige echte Jeroen. Hallo. Ja, en hier hebben we dan dus Herobrine's Mansion. Maar voordat we daarheen gaan, lag ik enorm, what the fuck. Maar goed, oh, Paint Cookie said the Skeleton King should be in here. I am sure he knows Ja, more about Herobrine's hier vecht je tegen de intentions. eerste baas. Ja, de Skeleton King dus in principe, dat is hier allemaal beneden. Staat de link ook in de beschrijving? Ja, de link naar de map staat hier allemaal onderin in de beschrijving. Wij gaan niet meer verder iets spoileren hiervan. Dat moeten jullie allemaal zelf uitzoeken. We gaan wel even snel een beetje een rondje vliegen door de mansion. En een beetje Au. kijken wat er nog verder in de map is natuurlijk. Ik moet wel toegeven, hij heeft de map wel super episch gemaakt. Even kijken. Ja, oké. Okay. Ronald, waar ben je nu dan? Kijk, hier hebben we allemaal redstone shit en zo. Een Dat is wel grappig. peencookies. Oh mijn god. En ja, aan het eind van TP. iedere showcase gaan we de map opblazen. Dus dat wordt leuk. TP donuts. Even kijken, ik ga hier eens inschrikken wat hier voor boeiends Ah, is. kijk eens aan. En ja, je Oké. kunt hier dus in principe gewoon allemaal rondwandelen en alles. En ik weet niet of je The hier fuck is dit? ooit iets tegenkomt. Moet je aan het eind van deze map ook tegen Herobrine vechten eigenlijk, of niet? Ja, oké. Okay. Ja, ik heb hem nooit Tenminste. uitgespeeld en het is allemaal verkrekt en ja. En waarom lag ik als de tering? Ik ga er nu wat aan doen. Ik View lag render niet. distance. Mijn Dus god. gaan we naar normal zetten, want dit, dat is helemaal niks meer. Zo, nou, ik run in ieder geval betere frames nou. Iets hoger run ik, nou, dat moet wel goed zijn, Ja, we denk ik. mogen gewoon alles kapot maken. En daar is Jeroen. Ja, jongen, de enige echte paint cookies, jongen. Het is gewoon fucking Gewone baas. paincookies. Jongen, echt gewoon Pain. super episch. Maar goed, jongens, wat vinden jullie van de map eigenlijk? Wat vinden jullie van het hele ontwerp en alles? En ik Ik lijk vind me het nog als de geweldig. tering, non de jus. Maakt niet uit, Ronald. Maar, ja, over het Lekt algemeen Jeroen ook niet? ongelooflijk goed en mooi gemaakt. Dus. Lekt de heer Jeroen ook of niet? Een klein beetje, maar dat valt wel mee. Ja, ik lag niet echt Steeds super 30 zwaar, maar het frames, is nou ook niet echt dus. dat ik smooth loop. Oké, Maar gewoon goed, in ieder slopen. geval dus. Alternatieve ingang naar binnen. Ja, oké, okay. Dit Zoals je is in ziet zijn principe er de erg grote mansion. zalen. Jongens, ik ben in de mansion. Ik ook. Oh, kijk. Lol. Hallo. Nou, oké, okay. En hier heb je allemaal mobs schieten, maar wat is What het the nou? fuck? Don't move your face. Some kind of magic is blocking. We should visit the crypt first. Nou, je moet dus eerst Ja. kennelijk de Skeleton King doodmaken. Het zal allemaal wel. Ik volg die hele map niet echt. Maar ja, weet je wat, jongens? We gaan nu gewoon TNT spammen. En ik denk dat de kijkers Ja, het we wel hebben gaan. Ik doe begrepen. even de nuke. En Oh! Jordi, dat werkt niet. Oh, nu ben ik uit de server, lol. Ja, omdat je faalt. Nou, Jeroen, help me even dit schatje op te blazen. Door we enorme lag krijgen. En we alleen nog maar meer dislikes krijgen. Oh, ik ben nu Yay! al op 19 frames per seconde. Ik zit op Oké. 15 frames. Oh, wow.
Wow. Dus als de videokwaliteit een beetje laggy is, dat komt toch. Dat komt door Sony Vegas. Ik ben een video aan het renderen. Ik wou het uitproberen. Maar ja, het is niet echt een hele boeiende ding. Het is ook gewoon omdat ik met het volk zit. Holy shit. Is het ook gewoon allemaal. Streams gaan nu echt omlaag. Doe je aan cijfers? Geef je de maps cijfers of zo? Nee, ik geef de maps niet echt cijfers. Dat mogen ze in principe zelf. Ik zit al houten. Ik weet in principe alle mappen die ik tot nu toe heb geshowcased. En gewoon wel gaaf. Het zijn wel mijn favoriete mappen. Dus in principe om daar nou een cijfer over te geven. Het zijn gewoon mijn favoriete Minecraft mappen die ik laat zien. Maar mappen die de kijkers zeggen. Bijvoorbeeld een survival wereld of een creative wereld. Die ga ik wel cijfers geven. Maar zoals dit soort mappen. Dit is echt gewoon. Kut. Ik heb ongeveer Kerel heeft het al aangestoken. Nou, nah, whatever. Boop. Nou, dan krijgen we de frames. Oh mijn god, daar gaat het. Oh mijn god, Skeleton King is rijst. Oh my god. Oh mijn god, de hele map is weg bijna. Lol. Oh, dat ziet er even uit. Oh, die redstone niet binnen. Lol. Hey, lol. Wacht, ik zet het even in de fik. Nou, dit is dus het werk van redstone. Zo. Ja, en shit en alles. En hier hebben we nog meer redstone. Ik snap niet wat daar het deal mee is. Zijn dit diamond blocks? Nee toch, zijn dit echt serieus diamond blocks? Nou, dit is dus de redstone. Ik ga het even in de fik zetten. Gewoon omdat ik kan, weet je. Jongens, hier kun je op deze coördinaten in de map... Even kijken, ik plaats nu F3 in. Zo, op deze coördinaten kun je dus diamond blocks krijgen. Dus ja. Voor hex. Als je de map wil spelen. Ja, hex. Wat hack, nee. Maar, wacht, even TP donut, dan laat ik het ook even zien. Ja, daar kun je diamond blocks krijgen. Want er is een of ander falend ding. Op, je ziet het nu? Oh my god. Dat zijn de coördinaten dus. Als je deze map wil spelen. Can't start the fight yet. Dan moet je die coördinaten even opzoeken. Ik zou ook even teleporteren. Oh, ik ben al weggegaan. Wat is die server in godsnaam allemaal mee bezig? Je kunt naar mij TP, ik ben er nog. Wat is dit? Okay. Wat zit hierin? Oh, nou, dat waren bijna blocks. Wat is dit? Oh, cobwebs en alles. Of, ja, ik weet dat niet die map allemaal inhoudt hoor. Volgens mij stond ik nu net niet goed. Dit zijn de coördinaten. Zo, en we moeten ook even wat lava spammen natuurlijk, want we moeten gewoon bij een houten structuur. Zo, hallo. Dit is going very fout. Very fout. Very fout, jongen. En waarom run ik nou in één keer wel fatsoenlijke frames? Is de video op? Ja, de video is klaar. God, nu run ik 60 frames per second. Yeah. Mag je TNT aansteken, je hoender? I have a slecht feeling about this. Zo, lava, overal lava. Maar ja, jongens, laten we eens kijken of we... gewoon 15 likes, omdat wel de frames door waren niet zo heel goed. Gewoon 15 likes, omdat het volk vandaag in deze showcase was. Als jullie nou een leuke map hebben die ik moest showcase, laat het dan van achter in de comments. En wel het liefst met een downloadlink. Ik wist waar ik deze te vinden was. Maar gewoon, zet er gewoon even de downloadlink bij. En dan is de kans groot dat ik je map sowieso check. Dus ja, dan is de kans in ieder geval groot dat ik heb check. Want ik ben gewoon te lui om het zelf te googlen. Dus ja. Ja. Maar goed, wil jullie nog wat zeggen? Nee. Nou, bedankt voor het kijken iedereen. En ik hoop dat jullie de facecam wat vinden. Alle nieuwe gebruikers van mijn kanaal. Dus, ja. Ja, Jordi en ik kunnen nog geen facecam. We blijven falen gewoon. We hebben nog geen webcam. Lol. Ik wil ook een betere webcam. Het is echt een 5 jaar oude webcam. Dus. Lol. Maar goed, bedankt voor het kijken. En dan zien we jullie later. Tja, later. Later. Moeilijke lezen. Nou ja, oh, wat de fuck is dit? Haken. Nou goed, later met ze.